De Griffioen is een Middelburgse wijk aan de westelijke kant van de stad. Een populaire wijk met veel groen, scholen en mooie voorzieningen voor jong en oud. Fijn om in te wonen, maar de wijk is toe aan een opfrisbeurt. Begin 2023 heeft de gemeente Middelburg alle bewoners uitgedaagd om samen met hen de omgevingsvisie Middelburg 2050, de koers van Middelburg, vorm te geven. De bewoners van de Griffioen gingen onmiddellijk aan de slag en reageerden met frisse, goed onderbouwde suggesties. Iedereen moet helpen. Het is niet alleen de gemeente. We hebben heel vrijwilligers, organisaties, instellingen, donateurs. Dit is van ons allemaal. In deze film komen Griffioenbewoners aan het woord over hun wijk, hun plezier, trots en ook dringende zaken. Een overzicht van wat een wijk allemaal in een jaar kan overkomen. Een visie voor 2050, over 25 jaar, heeft eigenlijk niemand. Laten we eerst maar eens kijken wat de komende tijd ons brengt. We beginnen op 4 juli 2023. Jan Hendriksen vertelt over zijn toekomstbeeld op de Kleene Hoge. In 2008 was er een, we denken nu over de toekomst, maar toen dachten we ook al over de toekomst. En er was een clubje met illustre wijkbewoners zoals Jos van Hees en Marien Boonman. En mijn persoontje mocht er ook bij zitten. Om ideeën te ontwikkelen voor de kwaliteitsverbetering van de wijk. Op verzoek van de wethouder. Toen hoorden wij van de stichting Voetpaden Walcheren, met Van Els en Van Aagje Veldbrugge, dat dit gebied gekocht was door de gemeente. Met het idee om daar schrik niet 1100 woningen te bouwen. Dat vond dat clubje wat daar zat een slecht idee. Na allerlei plannen en weer nieuwe plannen heeft de gemeenteraad, het hoogste orgaan binnen de gemeente, besloten om dit gebied aan te wijzen als reservelocatie voor de verre toekomst. Dus als er in Middelburg echt niks meer vol te bouwen zou zijn, dan zou dit aan snee komen. Maar alleen in het noordelijk hoekje van het gebied, daar zouden 50 wooneenheden kunnen komen. Kleine wooneenheden voor bejaarden, voor kleine gezinnetjes. Nou ja, en de rest van het gebied, dat is meer dan 3/4, dat blijft dus agrarisch. Kijk, geen misverstand, wij willen het gebied natuurlijker hebben, maar we willen niet nog meer Laurentse Wijhoek, hoe mooi dat ook is. Dit is een oud cultuurlandschap, een oud agrarisch landschap en dat moet zo blijven. En wat is hier aan de hand? Nou, dit is het beweegpad van de Griffioen. En dat is een route die we lopen met onderweg wat oefeningen om de mens fit te houden. Dat loopt heel goed. Deze groep is wat kleiner geworden omdat er mensen zijn overleden en wegens ziekte. En er zijn nog meer groepen en die zijn wat groter. Maar dit zijn hele trouwe klanten, moet ik zeggen. Het sociale aspect is ook heel belangrijk. We kwebbelen veel en we drinken hierna altijd koffie, dus altijd heel gezellig. We gaan soms, we hebben laatst nog een lunch gehad samen, dus we maken heel veel plezier ook samen. Dat is natuurlijk ook belangrijk. Het is een super programma dat ons allemaal heel goed doet. Zowel in het bewegen als het sociale aspect. De Griffioen is een wijk, een hele fijne wijk om te wonen. Van een grootte van zeg maar een flink dorp, ongeveer 3000 inwoners. Dat betekent circa 1500 woningen. En wat de samenstelling betreft, iedereen woont hier zo'n beetje. Dus het is heel divers van samenstelling en dat maakt de wijk tot een heel aantrekkelijke wijk. Ten meer ook omdat hij dicht bij de stad ligt en dicht bij het buitengebied. Dus een prima wijk om te wonen en te leven. Op dit moment is het 2023 en als we nou de status opmaken van alles wat er moet gebeuren in de wijk om deze kwaliteit vast te houden. Ja, de wijk staat eigenlijk stil. Op de eerste plaats denken wij dat absoluut nodig is appartementen. Zeker ook voor de ouderen in de wijk, maar die kunnen ook gebruikt worden door jongeren. Op een centrale plaats in de wijk voor mensen die nu in een veel te grote woning wonen. Of die anderszins als starter een woning nodig hebben. Daar is in deze wijk totaal geen plaats voor. En dat is een groot gemis. En dat is voor de leefbaarheid van de toekomst van de wijk
absoluut een voorwaarde. Nou, het nieuwe hart van de Griffioen, kijk, dat is zo ontstaan omdat wij geen ruimte zien voor oudere mensen die in te grote huizen wonen om binnen de wijk te blijven wonen. Hebben wij al jaren geleden die idee geopperd om een appartementencomplex ergens in het hart van de wijk te bouwen. Wij zijn daarmee de boer opgegaan, bij de woongoed en ook bij de gemeente. En dat is eigenlijk maar opgehouden omdat men er niet goed uitkwam. Toen kwam het probleem van de Afferterrein, dat is de basisschool in de wijk, die maar groeide en groeide omdat er heel veel goed onderwijs wordt gegeven, waardoor er steeds meer leerlingen deze kant uitkomen. En die hebben met ruimtenood te maken, waarbij wij hebben gedacht, als wij nu elkaar kunnen vinden, de Afferterrein en wij, dan kun je misschien werk met werk maken door te combineren de bouw van een appartementencomplex met de bouw van een nieuwe school. En ook woongoed is zover dat ze ook in de wijk wel appartementen willen bouwen. Voor ons zou dat heel aantrekkelijk zijn. Te meer omdat wij dan denken dat we in combinatie daarmee ook zouden kunnen komen tot een nieuw wijkcentrum, hoe je het ook noemt, maar zeg maar een ontmoetingsplaats die elke dag geopend is. Zoiets willen wij terug hebben, ook in het hart van de wijk. Daar zijn wij mee de boer op gegaan. Wij hebben zelf een NOA, een architectenbureau in Amsterdam, waarvan wij wisten dat ze hele mooie plannen maakten, in de arm genomen. Die zijn hier komen kijken. En die waren zo onder de indruk van onze ideeën en onze plannen en alles wat we al hadden gerealiseerd in de wijk, dat ze ons hebben toegezegd een eerste schets van een plan van aanpak voor ons Prodeo te willen maken. Dat wilden wij niet. Wat hebben wij gedaan? Omdat wij ook het groen zelf onderhouden. In de bomenbuurt sparen we daar geld mee. En met dat gespaarde geld hebben we een gedeelte van gebruikt om NOA een kleine vergoeding te geven voor het maken van zo'n eerste schets. Hier zie je heel goed het hart van de Griffioen. En je ziet hier hoe de verschillende wijken eigenlijk daarop aansluiten. En wat je gelijk ook ziet, is dat hier in het hart, dat opeens de gebouwen veel grootschaliger worden. En dat er eigenlijk heel veel lege ruimte daartussen is. En wat dus een hele mooie kans is eigenlijk, is om die verbindingen veel meer te leggen tussen de verschillende wijken. En met het groen wat hierachter natuurlijk ligt. Wat heel erg opvalt is je hebt hier een aantal scholen en woongebouwen staan. En daar in het midden, eigenlijk precies op de plek waar je juist iets voor gezamenlijk zou willen creëren, staat een garagebox, zeg maar. En daardoor ontstaan er eigenlijk kleine straatjes, zeg maar, waar je niet echt kunt zien van elkaar wat er gebeurt. Het groen eromheen is ook vrij dik. Ja, want als dit weg is, dan kan je een prachtig plein maken. Ja, dat zou je bijvoorbeeld kunnen maken, ja. Ja, dat biedt ook wel veel kansen. Ja, wat ons ook opvalt is dat zeg maar, doordat je dit hebt en het parkeren eigenlijk voor of het Zeist en rondom de Middelburgt, dat die ook wel heel dominant naar voren komt. En ja, dat zou je, zonder dat je minder parkeerplekken maakt, kun je dat ook wel op een andere manier organiseren. Ja, het is heel bijzonder eigenlijk om te zien, want je ziet gewoon hoe mooi eigenlijk hier de wijk, zeg maar de bomenbuurt bijvoorbeeld, is ingericht. En met het water en het groen wat zo in hele mooie assen eigenlijk zo daar doorheen loopt. En dat sluit eigenlijk aan op niks. En dit lijkt een beetje een soort samengeklonterd stukje te zijn. Hoe is dit zo kunnen gebeuren? Ja, dat is een goede vraag. Hoi, hallo, loop je mee? Ik ben Sander de Vries, voorzitter van Stichting Griffioen de Wijk. Wat voor mensen zitten er eigenlijk in het bestuur? Nou ja, onlangs wervingscampagne gehad, veel nieuwe aanwas gekregen, dat is mooi, 5 nieuwe bestuursleden, dus we gaan wat verjongen. Wat andere mensen nemen afscheid na heel veel jaren trouw bestuurslid geweest zijn, heel veel voor de wijk gedaan hebben, dus daar gaan we afscheid van nemen.
Ja, er speelt natuurlijk genoeg. Hè. We hebben natuurlijk wij zijn van de wijkvereniging Stichting Griffioen de Wijk. Je hebt een stukje Kleene Hoog aan die kant. Dan hebben we nog een Speelhof Hogezaal, wat opgestart is, wat een fantastisch mooi initiatief is. We hebben natuurlijk de Avonturijn basisschool. Nou, die groeit uit zijn voegen, dus daar moeten we wat mee. Aanrijroutes van naar de Griffioen. En ja, dus omdat we natuurlijk een grote wijk zijn en Rittenburg erbij gekomen aan de andere kant, dus het wordt best wel druk. Dus daar zitten we ook mee, verkeersproblematiek. Wat voor verkeersproblematiek? Ja, we hebben 2 rotondes, best gevaarlijke rotondes. Er gebeurt helaas ook wel wat mee. Er zijn een paar ongelukken geweest de afgelopen jaren. Gelukkig is het wat bij blikken en schaafwonden gebleven, maar er gaat vandaag of morgen een keer wat gebeuren. Daar zijn we ook in gesprek over met de gemeente van hoe kunnen we dat oplossen om dat in de wijk veiliger te maken en nou ook weer terug te geven aan de wijkbewoners. Van, weet je, we zijn niet alleen voor de leuke dingen, maar we proberen ook de serieuze segmenten aan te pakken. Dus daar zijn we ook wel mee bezig. Ja, de gemeente doet natuurlijk heel erg zijn best en het is natuurlijk het politiek spel, dus dat is lastig. Daar proberen wij invloed op uit te oefenen. Maar ja, Griffioen, dat moet gewoon blijven groeien en de gemeente die ziet dat gelukkig ook. Maar ja, er zijn ook andere wijken in Middelburg waar misschien wat meer noodzaak op het moment ligt. Hey Alina, zit je ook te helpen? Mijn lievelingskleur is... Of op school houd ik van. De Avonturijn is een kindcentrum in de wijk Griffioen in Middelburg. En wij begeleiden kinderen van 0 tot 12 jaar bij de opvang van 0 tot 4, bij school van 4 tot 12 en bij naschoolse opvang. Wij zijn in 2014 ontstaan, toen zijn we begonnen als Avonturijn. En in de loop der jaren zijn we enorm gegroeid. We zijn gestart op school met 6 groepen en inmiddels hebben we er 15. Dus je snapt dat vraagt natuurlijk extra huisvesting bijvoorbeeld. Ja. Dus we hebben inmiddels van de gemeente een dependance erbij en ook wat tijdelijke lokalen. Maar het structurele stuk, daar zijn we nu over in gesprek hoe dat eruit zal moeten zien. Als ik mensen in de buurt spreek, dan zeggen ze soms ook wel, de Avonturijn is wat uit de hand aan het lopen. Ja, ik snap die reactie wel, hè? Want als je ziet als het regent bijvoorbeeld en veel kinderen worden dan met de auto gebracht, dan is het echt behoorlijk druk. Er lopen natuurlijk diverse verkeersstromen hier, er zijn ook middelbare scholieren die hier langs fietsen. En dat samen met veel auto's, dat is echt wel een risicovolle, dat is niet het goede woord. Zorgelijk. Dat is zorgelijk, ja, klopt. Neem je daar als school ook verantwoordelijkheid voor? Jazeker, we hebben al een aantal keer met de gemeente daarover gesproken. Er is ook een verkeersdeskundige van de gemeente geweest. Die heeft 10 keer gespot, terwijl de school inging, terwijl de school uitging. Denk je over uitbreiding? Nou ja, wat ik zei, we willen niet verder groeien dan 2 jaargroepen per leerjaar. Dus dat zou betekenen dat we nu nog een klein beetje kunnen groeien. En we zien nu wel al dat de groei afvlakt. Ja, want hier verderop staan natuurlijk een hoop barakken. Ja, dat zijn de tijdelijke lokalen die de gemeente beschikbaar heeft gesteld. En waar we nu over in gesprek zijn om daar een structurele vorm van te maken. Blijven ze daar dan staan of gaan ze Nee, de bedoeling is wel dat er 1 gebouw komt voor alle groepen. Dus en dan gaat deze de lucht in? Dat is nog niet duidelijk hoe dat eruit gaat zien. Nee. Wat droom je van? Want misschien wel ergens een heel nieuw gebouw. Ja, dat zou natuurlijk fantastisch zijn als dat zou kunnen. Ja. Dat zit er niet in? Of, Nou, daar zijn nog geen uitspraken over gedaan. Dus we zijn nu nog vrij aan het denken. Ja. En met een architect en de gemeente. En als je dan vrij mag denken, ja, dan zou dat natuurlijk wel fantastisch zijn. Maar zou je dan in de Griffioen willen blijven? Ja, absoluut. Dat is een voorwaarde. Waarom? Omdat de Avonturijn hoort bij deze wijk. We zijn in deze wijk begonnen. Er zijn nog 2 scholen. Ja, maar niet in de wijk. Tenminste geen basisscholen in de wijk. Hè? De andere 2 scholen zijn natuurlijk voor middelbare scholieren. Maar ook die groeien uit hun voegen. Dus ik denk dat er misschien niet zoveel jeugd in de wijk woont, maar er komt wel heel veel jeugd. Ja, dat klopt. Kijk, die middelbare scholieren zijn natuurlijk voor een grotere regio, hè? Ook voor de aanliggende dorpen. Ja. En het mooie nu van het plan Hart van Griffioen is dat alles daarin meegenomen wordt. Dus niet alleen het feit dat wij structurele bouw nodig hebben,
Maar ook ja, de wens vanuit CSW bijvoorbeeld of vanuit het ISK. En daarin zouden we best iets kunnen combineren. Hè. Op de wijkteambijeenkomst op 5 september 2023 was ook de komst van wethouder Jeroen Lauws aangekondigd. Hij kwam met de mededeling dat de gemeenteraad besloten heeft om aan de rand van de Klenenhoge een asielzoekerscentrum te gaan bouwen. In de komende weken komen er informatieavonden voor de wijkbewoners. Op een avond die de wijkvereniging op 12 september hierover organiseert, komen honderden mensen af. De komende maanden domineert dit onderwerp de sfeer in de Griffioen. Een reden om de opname voor deze film even te pauzeren. In een portret van de Griffioen mag Marien Boonman natuurlijk niet ontbreken. We treffen hem, waar anders, in het kinderparadijs Hogerzaal. Hoe is hij eigenlijk in de wijk de Griffioen terechtgekomen? Nou, Marien Boonman is in de Griffioen terechtgekomen vanwege de liefde. En van lieverlee is de liefde wat overgeslagen richting Middelburg, Walcheren, maar ook de wijk waar ik woon, de Griffioen. Dit terrein is ongeveer 3 voetbalvelden groot, dik 1,5 hectare. Het is eigenlijk in tweeën gedeeld. Er is een gedeelte dat is dus educatief, dat is dus meer schooltuintjes. Dat is helemaal aan de westenkant. Dan heb je in het midden heb je dus een gebouwtje, de kas, met wc's en werkplaatsen. En dan heb je dus aan de oostkant heb je dus een speelgelegenheid, dat is het speelbos. Dikwijls zie je zo dat hier kinderen komen en die zeggen, hier is niks te doen. Dan zijn ze hier 5 minuten, of ze komen in de vijver terecht of in het bos en dan willen ze niet meer weg. Want dan vinden ze het zo leuk. En dat is, voor kinderen is dat veel beter als een iets, als een draaimolen. Want dan gaan ze 3 of 5 keer in en dan hebben ze het gezien. En dit is iets waar ze de hersens voor moeten leren kraken en dat werkt. Je kunt hier heerlijk in het zonnetje zitten, recreëren. Je kunt wat leren, want daar staat hier van alles. We hebben bijvoorbeeld 30 soorten fruit. Nou, je kunt er langs lopen, je kunt ervan proeven. Het is niet de bedoeling dat iedereen de remmers mee meeneemt, maar gewoon, nou, je kunt zien hoe het bloeit en groeit en ruikt en proeft. En dat is voor kinderen belangrijk, maar ook voor gewoon mensen. Nou, de wijk de Griffioen, daar wonen heel veel oudere mensen die wonen in huizen met 3, 4, 5 slaapkamers. Nou, dat is zonde. Als je het dus over doorstroming hebt en bij gebrek aan huizen is dat heel belangrijk. Is het ook belangrijk dat er dus meer bebouwing komt. Er zijn mogelijkheden in de Griffioen. Wij zijn al een aantal jaren bezig om met de gemeente te kijken of een nieuw hart in de Griffioen, of dat mogelijk is. Dat is omarmd. Dat is dus van onderuit, dus dat is een burgerinitiatief. Is dus via mensen, is er dus een architect aangetrokken. Die heeft een plan gemaakt in die hoek. En dat willen wij dus als één geheel, het zogenaamde hart van de Griffioen, ontwikkelen. Heb je daar zelf geld in gestoken? Ja, ja. Wij hebben dus als stichting Bomenbuurt, onderhouden we al 20 jaar ons eigen groen. En daar verdienen wij dus wat geld mee. Want dat is dus wat de gemeente normaal betaalt aan andere onkosten, dat krijgen wij dan. En daar doen wij belangrijke zaken mee. En dat hart van de Griffioen dus? En het hart van de Griffioen, ja, daar hebben wij dus ook 10.000 euro aan meebetaald. Dat is 20% van de uitgaven die er nu ingestopt zijn. Dus we zijn mede-eigenaar van het project. En ik hoop dat er wat van komt. Ik merk dat er toch nog wel eens wat spanningen zitten bij de ambtenarij. Maar ik verwacht dat dat toch wel doorgang gaat vinden. Maar dat zijn allemaal toekomstvisies. En dat heeft te maken met het omgevingsplan van 2050. Waar we dit ingebracht hebben. En ik hoop dat ze daar iets mee doen. Ik moet nog wel iets kwijt. Ik vind dat het een stroperig geheel is. Dus Wat is een stroper? Nou, dus wij zijn nu al 5 jaar bezig met het hart van de Griffioen. En in wezen ligt er nog maar een heel sumier plan. Nou, en wij vinden dat eigenlijk dat niet hard genoeg gaat. Waarom zou dat niet hard genoeg gaan? Ja, dat weet ik niet. Dat moet je bij de gemeente zijn. Maar ik zou daar liever wat meer druk op zetten. Ik ben Marco Walhout en ik ben voorzitter van het kerkbestuur van de ontmoeting.
Ja, dit is de plek waar we straks, dat is over een jaar, kerk zullen zijn. Dus aan de rand van de stad, maar wel met de plek die we nu op dit moment wel nodig hebben. Want we zijn een beetje uit ons jasje gegroeid in de Oosterscheldestraat in Middelburg. In 1988 zijn we ongeveer met 300 gemeenteleden gestart. En nu zitten we op 1900. En ja, tot COVID bleef het eigenlijk wel groeien. Over de 2000 zelfs. Maar inmiddels stabiliseert het rond de 1900. En op een zondagmorgen zijn er 1000 mensen in de kerk. 1200 soms. Hier hebben we in ieder geval ruimte. Hoe het zo gekomen is. Ja, we zijn uit ons jasje gegroeid. En we zijn in overleg gegaan met de gemeente van welke plekken hebben we. Nou, eigenlijk op de rand van Middelburg waren verschillende plekken. En dit was de meest uitgelezen plek voor ons. Maar, ja, de Stromenwijk en de Griffioen is natuurlijk een compleet verschillende wijk. Nou, om te beginnen, het zijn hele mobiele mensen. De gemiddelde leeftijd van de ontmoeting en gemeentelid van de ontmoeting is 40 jaar. Maar ze komen eigenlijk uit heel Walcheren. Het formaat van de kerk, is deze ruimte dan groot genoeg? Nou, om te beginnen, je zegt wijtje, maar het is 15.000 vierkante meter waar we naar kijken hier. Oh. En zoals je ook op de foto kan zien, er is een behoorlijke ruimte voor parkeerplaatsen. Je kunt ook een rondje om de kerk lopen, letterlijk hier zo. Maar 15.000, op dit moment spreken we over 2000 vierkante meter. Dus dat is fors groter dan wat we nu hebben. Het gebouw zelf is gewoon heel slim ingericht. En ik zei net, we zijn uit ons jasje gegroeid. Dit is echt een maatpak voor ons. Dus we kunnen zondags de grote groep heel goed herbergen. En door de week heel veel ruimte voor kleine kringen. Dus 7 zalen om ook in het klein gemeente te zijn. Ja. Uiteraard is de financiering nog een dingetje. Maar de bedoeling is om voor de bouwvakvakantie om de eerste paal de grond in te slaan. En een jaar later ook de kerk feestelijk in gebruik te nemen. Dus dat duurt ongeveer een jaar. 2025. Mei 2025, ja. Ja. Elke laan van de bomenbuurt staan de bomen waarnaar de laan is genoemd. Dus vandaar. Ik ben Ineke Willeboortse en ik woon in de bomenbuurt al 48 jaar. De bomenbuurt, dat is eigenlijk een van de oudste stukjes op de Zeisweg na van de Griffioen. Hij is gebouwd tussen 1948 en 1950. Dus de bouw is begonnen in de Kastanjelaan en toen langzaam zo verder Esselaan het laatste. En het was eigenlijk een beetje het einde van de wereld hier. De wereld hield op bij het Middelburgswegje, wat nu de Griffioenstraat is. Ja. En toen later is Griffioen 2 erbij gekomen. Maar dat was pas in de jaren 60, 70. Dit is eigenlijk een particulier initiatief van Ella Leijsen. Ja. Ook voorzitter van de Bomenbuurt Stichting. En dat is al vanaf het begin jaren 80 is dit al aangelegd. Dus het is zeg maar 40 jaar of nog meer. Maar dan concurreer je een beetje met Hogerzaal, hè? Ja, nou dit niet zozeer hoor. Dit is geen concurrentie met Hogerzaal hoor. Nee. Nee. Maar iedereen mag hier plukken, dat is zo leuk. Een heleboel mensen durven het niet of weten het niet. Maar dit wordt dus onderhouden door een groepje tuindames. Door Ella en een paar mensen. Ja, ik moet zeggen, er ligt ook al mest bij. Ja, dat is erg, want de katten en de honden, dat wil je niet weten. Leuk. Maar dan heb ik toch een vraagje. Ja. In heel veel van deze huizen wonen eigenlijk maar 1 of 2 personen. Ja. En het zijn best grote huizen. Ja. Dat is toch eigenlijk, voor mijn gevoel met de huidige woningproblematiek van mensen, klopt dat niet zo. Nee, dat is ook zo. En er wonen ook betrekkelijk weinig kinderen, hoewel dat weer, dat is het gevolg van. Ja, maar dan, waar ga je naartoe? Hier in de wijk. Ja, maar heb je al eens over een oplossing gedacht? Er zijn verschillende oplossingen. Het hart van de Griffioen met zijn nieuwbouw. Ik bedoel, er zijn een heleboel plannen. Maar eer dat het zover is, denk ik dat het nog wel een jaar of 5 of zo blijft zoals het nu is, op zijn minst. Ja, mensen die willen wel verhuizen, veel ook. Maar waar moet je naartoe?
Gewoon naast het asielzoekerscentrum. Bij het asielzoekerscentrum, daar komt natuurlijk ook huizenbouw. Maar het is de vraag hoeveel huizen komen daarbij. Maar het zou natuurlijk ook een uitgelezen plek zijn voor patio-woningen voor de wat oudere bewoners. Ja, het hoeft niet direct een woongroepje te zijn, maar gewoon een wat makkelijker bewoonbare woning dan in de bomenbuurt. Maar ik vind het wel positief dat je bij wijze van spreken niet bang bent om bij asielzoekers te gaan wonen. Ik niet. Nee, dat geloof ik niet. Nee. Bang om naast asielzoekers te wonen. Ik zal me even voorstellen, ik ben Danitia van der Veer en wij wonen hier in de President Kennedylaan samen met mijn man en mijn 3 kinderen. En wij wonen hier met veel plezier in deze straat. En hoe lang al? Wij wonen al heel lang in de Griffioen. Zelf ben ik ook in de Griffioen opgegroeid, in de Wilsonlaan. En wij zijn daarna verhuisd naar de Sijsingel. Daar vele jaren gewoond en nu met mijn man en mijn gezin wonen we in de President Kennedylaan. En dat zijn al, wij wonen er al bijna 40 jaar. Ik ben lid van de wijkvereniging de Griffioen. Ik heb dat een aantal jaar geleden heb ik dat weer opgepakt. Omdat ik het belangrijk vind dat er een groep is die activiteiten voor kinderen, ouderen en de mensen voor in de wijk organiseert. Maar eigenlijk dit jaar hebben we toch besloten samen met elkaar om de wijkvereniging te stoppen. Omdat er eigenlijk te weinig vrijwilligers zijn om samen leuke activiteiten te organiseren voor de mensen in de wijk. En ook voor de kinderen. En dat vind ik eigenlijk heel jammer dat de kinderen en de mensen in de wijk nu de dupe zijn dat deze wijkvereniging gaat stoppen. Maar dat komt, wij kunnen gewoon niet alles regelen en organiseren. Het is een kleine club die het organiseren. En er komt gewoon heel veel op onze schouders terecht wat wij moeten doen. En er is gewoon weinig nieuwe aanwas die ons hierin wil steunen. Ik denk dat de toekomst van de wijk de Griffioen, dat er best wel veel veranderingen aan het komen zijn. Zo is er de laatste tijd veel te spreken over het asielzoekerscentrum dat hier gaat komen. En ik denk dat daar ook de veiligheid van vooral de kinderen en de mensen die hier wonen, dat best wel onder de loep gelegd gaat worden. Daarnaast ook de infrastructuur, de rotondes hier zo, een gevaarlijk punt. Mijn kinderen die zijn bij de Aventerijn zitten zij op school. En die school die wordt best wel heel groot. En doordat er steeds meer mensen, het wordt jonger, maar daardoor wordt eigenlijk de school is ook minder ruimte. Dus ik denk dat het ook heel belangrijk is dat daar naar gekeken wordt. En, want je hebt daar natuurlijk ook nog een CSW en nog dat ISK. Ja. Dat hele centrum van de wijk is best wel gewoon een zootje. Ja, ik ben het er wel mee eens dat het daar, vooral daar bij de Aventerijn en bij de Aldi en de CSW, dat dat best wel heel veel is op een klein stukje grond. En ik denk ook dat daar heel goed naar gekeken moet worden om dat allemaal op een goede plek in de Griffioen een plekje te krijgen. Dat het voor iedereen eigenlijk goed is. Ik ben Leo Adriaanse en ik ben opgegroeid voor een deel in de Griffioen. Want mijn vader was een van de eerste die bouwde in Griffioen 2. En ik heb meegebouwd. En daarna ben ik gaan studeren, ik ben bioloog en daarna ben ik aan de Veerseweg gaan wonen en weer terug in Middelburg. En daar heb ik 32 jaar gewoond, maar sinds 2020 woon ik weer in de Griffioen. En met heel veel plezier. Ik was al gauw weer betrokken bij de Griffioen, want de buurt vind ik belangrijk. En ik ben toegetreden tot het wijkteam. Hè. Dat zijn zeg maar de mensen die in de buurt nadenken over de wijk en met de gemeente over zaken praten. Tijdens de eerste vergadering kwam de wethouder vertellen dat er een asielzoekerscentrum kwam. Dus het was meteen genoeg te doen. Nou, een van de dingen is Hart van de Griffioen, ook op initiatief van mensen uit het wijkteam. Hart van Griffioen is in feite het gedeelte wat eigenlijk hier net achter de CSW ligt, waar de scholen staan, de Aventerijn, waar garageboxen staan, etc. En dat zou een heel goed centrum van de wijk zijn, want het ligt in het midden, dus vandaar Hart van Griffioen. En om daar woningen voor jongeren, voor ouderen, een buurtcentrum en echt een goed gezellig buurtcentrum
waar je ook informatie kan delen. Kortom, waar je de sociale cohesie, zoals het dan genoemd wordt, sterk kan bevorderen. Dat het echt een steviger buurt wordt dan het nu is. Dan staan we achter, zien we de CSW. Ja. Hoe lang staat dit gebouw er nog? Ja, daar heb ik geen idee van, maar ik weet wel dat er budget bij de gemeente is opgenomen om plannen te maken voor vernieuwing. En die vernieuwing kan natuurlijk op die plek, maar die vernieuwing zou ook kunnen op een andere plek. Nou, ik heb jullie hiermee naartoe genomen omdat ik even wil laten zien dit terrein. Dat is het terrein tussen Kleene-Hoge en in feite de Breeweg en daarachter ligt Terhoge. Omdat als we plannen maken voor dit terrein, voor Kleene-Hoge, dat we ook denken over de toekomst daarna. En dan zou het kunnen zijn dat de scholen, CSW en ISK en misschien ook de Nehalenia nog, je weet niet wat er gebeuren gaat, dat die in ieder geval ergens weer nieuw zouden willen kunnen bouwen. En dan zou dit best een aardige plek zijn, want het is namelijk dicht bij de sportvelden, die liggen achter die bosjes daar. En dan is het belangrijk dat je daar dan nu over nadenkt als je plannen maakt voor het AZC en het wijkje wat er komt, in verband met verkeersontsluiting, etc. Inmiddels, dat is in september bekend geworden, is duidelijk geworden dat hier een AZC gaat komen, ter vervanging van het andere AZC. Plus, dat is inmiddels ook bekend, nog eens wat extra woningen. Dus in totaal ongeveer 100 woningen, inclusief het AZC van ongeveer 45 woningen, vergelijkbaar. Nou, en met de gemeente zijn we nu in een proces om dat kwalitatief zo goed mogelijk te doen. Kijk, het hoofdstuk van kwaliteit bouwen, wat je bouwt, is één ding. De andere is natuurlijk het sociale en culturele. En dat is ook ontzettend wennen voor iedereen en zeker voor degenen die vlakbij wonen. En nou, iedereen maakt zich daar eigenlijk wel zorgen over. In de zin van, ja, hoe gaan we met elkaar om? Wat wel steeds naar voren is gekomen is ook van, ja, het zijn medemensen, dus je moet proberen de relatie eigenlijk zo innig mogelijk te maken. Maar dat is heel moeilijk met asielzoekers, want het wisselt steeds. Er is ook nog een kans dat het dat er noodopvang komt over een aantal jaar. Kortom, daar moeten we met z'n allen ontzettend op letten. Maar je zal er maar wonen. Ja, nee, dat klopt. Ik bedoel, als je dat indenkt, van ja, dat je daarnaast komt te wonen en er staan opeens een clubje asielzoekers in je tuin, dus ze hoeven nog niet eens kwaad te willen, maar de culturele dingen zijn heel anders. Dus je moet dan in gesprek en heb je er überhaupt zin in? Het is toch vreemd, het kan angstig zijn, dus in die zin is het best een grote uitdaging voor de hele wijk en zeker voor de mensen in de buurt. Helemaal mee eens. Ja. Ja, nee. Nou ja, weet je hebt het zo bout mogelijk gezegd. Ja. En ik ben het met je eens, maar ook ik woon natuurlijk op de zijde. Waarom? Het is makkelijk lullen.